Oké, hallo. Weet je ook dat van jullie de 14e is 2020? En we gaan nu wat gehad. Vandaag hebben we wat merken hier bij Struckland. Dat naast zich meatballs, oder kleine klapsjes, oder bolitas de carne. En ik weet weten wat iemand gemerkt. We brengen dort ook nog Struckland Schmondvat. En wer nicht weet wat dat gemerkt. Dan moet je bloß op je Struckland aan YouTube video's checken, dat is nummer 33, dan kan je zeggen wat dat je merkt. Ik heb zo'n emmer een e-shop rijden, dat ik hem aankijken en dan heb ik de kleine gläsertjes en van alles. En dan doen we wat voor mij dan fehlt. Dan heb ik het emmer eingekijkt, emmer rijden. En emmer aan. Nu wil ik je wijzen wat we te gebruiken. Dank je. Kijk mal dort. Hier doen we dan nog een beetje jalapenos rijden. Ik leg dat immer wat een beetje zo'n bebrandet gesmaak aan, dat werkt ook maakt die klapsjes. En dan van daar weer. Oké, dan wil ik je wijzen wat we hier alle hebben. Dit zal hier. Oké, hier hebben we 1 kilo Fleisch, gemoldet Rindfleisch. Hier hebben we een beetje Parazzel. Hier hebben we 2 gebrande jalapenos, we hebben een halve sippel. Du haben 2 Tenen Chesnick, Garlic. Du haben 1 Köffel gekerkte Ries. Und du haben Salz, Pfeffer, so viel geht dann wollen. Und hier haben wir dann unsere 2, das würden ein halbes Liter Struckland Schmondvat sein. Das war ich gewesen, da waren wir Brocken down. Das war das erste. Schmondvat, Salz und Pfeffer. Gekerkte Ries, 1 Köffel, eine halbe Sippel, 2 Jalapenos mit Parazzel, 2 Tenen Garlic und 1 Kilo gemoldet Fleisch. So, nu werden wir die Riesballtjes merken. Dankeschön. Okay, da werden wir die Klapsjes erhieren, die Meatballs. Hier haben wir einen Köffel gekerkte Ries, da wir das nehmen. Und dann hier haben wir eine halbe Sippel, fein abgeschnitten, da wir das nehmen. Und hier haben wir 2 Jalapenos geräuscht und abgeschnitten, da wir die hier nehmen. Das meiste eins. Hier haben wir 2 Tenen Chesnick, da wir dort nehmen. Und weißt du, je kann auch so ein Klapsfleisch anrühren, gewählen. Das hat sie krank lecker. Und hier habe ich ein bisschen Parazell, das dort noch ein bisschen macht. Und dann Pfeffer, das dann so viel, ich dann gleich, je kann ich auch so viel gewählen. Und dann Salz. Dat ik er een beetje een grove zout maak. Einer will nicht zu salzig merken. Einer will immer nur salten, als wenn er zu salzig ist. Aber ja, nu werden wir das durchrieren. Und dann werden wir kleine Klapsjes merken und dann werden wir die baken. Dankeschön. Das wird macht. Wo ist das da von dir? Und zoals ik al zei, je kan zo'n klaps errieren als je wil. Als je dan de hoeveelheid maakt, als je dan de broodkruimels maakt, of 3 kuchen. Halt de krak lekker. Zo schiet dat liggen. Zo'n klapsjes kan je merken. En dan doen we dat met Struckland Schmondvat even juiten en dan doen we dat bakken en dan hebben we dat eruit met eetzakken, of nudelen, of met kieltje, of hoe immer einer dan wil brokken. Dankzij. Oké, en dan doen we alle durchrieren en dat fijn durchkneden. En wie sich das wirkt, ich kann dir das dann schmecken, wenn noch mehr Salz oder Pfeffer fehlt, dann tue ich das. Wo wir immer haben, da werden wir so eine kleine Boltjes merken, so steht. Wo so viel hat dann ja nicht groß, mit kleinen Boltjes, das krackste Start. Oh, das ist mit zu groß. Ja, krackste Start werden wir dann eine große Herd merken und dann werden wir den Herd mit Brünbrot über die backen. Dankeschön. Krackste Start. Wow, nu haben wir hier 40 Stück, 40 Boltjes von 1 Kilo Fleisch. Nu haben wir rein. Nu werden wir die fein bruin broden und da werden wir noch ein bisschen backen. Das war's. Okay, dankeschön. Und dann, nu werden wir die mit bruin broden. Ja, sehr fein uitgekommen so weit. Sehr gut, dankeschön. Okay, was wir dann tun, ist dann nehmen wir diese Boltjes. En dan we de kniepeste plaat reiken, niet zo plaat als klaar, maar bloos de kniepeste, dat er niet komt rond zijn. En dan doen we hier de spit neer. En dan werden we die aan beide zijden zeer smak bruin broden. Dan gaan we een veel beter Geschmack.
krijgt de start. En dan wat je in deze maar weer gaan omgedraaid. Zoals hij zit, van deze smak bruin zijn, krijgt de start. Een klein beetje naar afdraaien. Die wordt gewoon vlot zijn. Dus die pizza krijgt de start. Dan zijn. Zo, nu kijkt hem op. Nu hebben we de smak omgedraaid. Die gaan we smak bruin verlopen. Die zijn een meest krijgt eruit van eruit nemen. En daar hebben we hier. En deze sloot nemen. En daar hebben we nog een beetje baken met dat Strukland. Schmondvat. Dat wordt zeer schön schmecken. So, kijk, laat eens aan zo mooi gaan. Nu hebben we hier door een beetje op zo'n papertowel of een beetje papier napleiden. Dat is een beetje zo aflaten. We willen ook oppassen dat we niet te veel vaat krijgen. Die wil einfach levendig wel uitkleden. Nu bij mijn hand. Ja, dat is wat we doen. Dit al een beetje opleiden en dan een beetje afleiden. Dankzij. Oké, de laatste al voor 12 stek, die worden we dan nog een klein beetje zitten aan meel aan dokken. Moet zijn we dat schmaakt, die worden we dan ook maken. Krijgt ze start. We gaan hier een beetje karamel, worden we een beetje aan karamel aan dokken. Dan hebben we van alles een beetje. Eens je dan klapt Emma en meel aan dokken, als je die brood en de eerste zout, die hoor ik niet. Zo, dit is wat ik dan nu doe. Die al een klein beetje aan karamel en had gemixt met andere meel. Dat broekt je ook niet heel wat. Dus ik zei, je kan zo'n klapsmersje wel. Dat smaakt broden. En dan gaan we die met Strukland schmondvat bedijnen. Dankzij. Oké, nu zit er een tweede zoutse suiker uit. Dan gaan we die eruit nemen. Ja, kraak deze stip, waar we die dan gaan en een ploeg nemen. Kraak zo. Zeer fijn. Dankzij. Oké, nu gaan we die klapsjes aller smakbrunje brood. Nu hebben we hier wat we namen Strukland schmondvat. Nu willen we dat hier alle smaakt is dit even juiten. Ik heb hier een halve liter. En nu willen we dat hier alle wijn is dit smaakt even juiten. En dan willen we dat baken, vielleicht een stuk 20 minuten, een halve stunde. Hier zijn nog de pilsje, dat spark en alles wat we door maakt dat schmondvat houden. Zoals je al ziet. Strukland, video's bij YouTube, nummer 33. Dat is hoe dat recept is voor dat schmondvat. So, nu kijk je maar dat. Nu willen we dat in 20 minuten en een halve stunde eenmaal ophetten, dat het smak uitgebakt is. En dan zijn we rijp te eten. Dat ga je met rijst, schobelen, nudelen, kieltje, vrennetje, alle wijn hier wat schapen. Dankzij. Oké, nu hebben we dat hier wat 350 graden. Nu wordt het hier in 20 minuten en zo. Hier is het neer. En dan zijn we uit te meten. Dankzij. Oké, nu zijn we uit de ovenkast. Hier in de midden hebben we rijst. Bakkeljan en een beetje saluten eraan. Want je wil eetschakken en er staat rijst, nudelen, een kieltje, een vrennetje. Zoals je wel. En hier hebben we dan onze klapsjes met Strukland schmondvat. En dan, nu willen we zijn we wat smaken. Nu laten we dat worden wat zeer schön smaken. Dankzij. Zeer dankzij. Wel, hallo, daar willen we dat moet smaken. Hier bij Strukland, Manitoba. We hebben hier rijst, we hebben hier kleine klapsjes met Strukland schmondvat. Met bakkeljan en salut hier aan. En dan met peperschoten. Ik heb de peperschoten jalapenos. En zoals ik zei, ik wil niet vergeten dankbaar te zijn. En nu willen we zien wat het smaakt deed. En dan nog hier een beetje een klein klapsje. Zoals ik zei, je kan rijst of eetschakken, kieltje, vrennetje met dat schmondvat en dat alle brood met de klapsjes. Smaakt alles fijn. Dankzij en ik wens je een gelijk. Nou, hou me je vast.
Ik raam met de ganze ploeg van klapsjes zwaai. Dankzij, al pasta.